Wij gaan naar Tijmen, want Tijmen staat backstage en staat met een van de artiesten, Danny Vera. Ja, ik sta dus achter dat hoofdpodium en hier komen alle artiesten bijeen. Daar zie je de kleedkamers bijvoorbeeld van Kensington. En daarnaast heeft ook ooit een van de best geklede mensen van Nederland een kleedkamer, Danny Vera. Bevrijdingsdag betekent voor jou een vrije dag bij Voetbal Inside, bedenk ik me nu. Ja, inderdaad. Ik heb eigenlijk nog nooit eentje gemist. Dus dit wordt de eerste, maar ik had het er wel erg voor over om op dit mooie podium te staan. Ja, want dit is genieten, hè? Ja, dit is fantastisch. Ik heb nog nooit op zo'n groot podium gestaan. Dit is wel echt een enorme... Ik zou zeggen, Zwolle, u heeft een enorme. Ja, ik introduceer je als de man van Voetbal Inside, maar ja, je wordt steeds bekender ook, hè? Ja. Nou ja, fijn dat je het zegt. Dankjewel. Ik weet het eigenlijk ook niet zo goed. Ik doe dit al best wel lang en de laatste paar jaar gaat het heel, heel goed. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Dan met je genre te maken, Americana, is dat dan minder populair of hoe moeten we dat zien? Nou ja, een paar jaar geleden was het natuurlijk helemaal niet populair, zeg maar. En toen maakte ik dit ook en toen was er maar één in Nederland die ook, zeg maar, Americana en dan meer richting de country maakte. Dat was Ilse de Lange en voor de rest, alles wat daar aan, weet je wel, er gingen een hele hoop deuren dicht. En op een gegeven moment, een aantal jaren geleden, stond ik voor de H&M, de kledingwinkel. En toen zag ik in één keer paspoppen met zulk haar als ik... Toen denk ik, het is weer in de mode waarschijnlijk. En nu vindt iedereen het weer leuk. Ik hoop dat het voorlopig nog even blijft. Het ziet er goed gespanjeerd uit. Mooi pak aan. Ja. Wat kunnen we verwachten straks? Nou, we gaan vol erin. We hebben blazers meegenomen, dus het wordt een mooie rock'n'roll show, hoop ik. Ja, en een beetje opwarmen nog hier, hè? Oh man, het is zo koud. Ik vind het zo jammer dat het altijd in Nederland net even een paar graden te warm is. Ik zoek graag palmbomen en die had ik hier in Nederland ook wel graag. Maar het is net... Zo'n festival als dit, weet je wel, de gouden rand eraan zou gewoon 21 graden zijn, snap je? Maar we spelen ze wel warm. De bazookas zijn nou bezig om iedereen warm te krijgen, dus die doen ook fantastisch. Dus die blazen ze wel warm. Ik zou zeggen, was lekker warm in de studio gebleven, maar toch liever dit? Nee man, dit is waar je het als muzikant voor doet. En VI is hartstikke leuk en daar ben ik heel blij mee dat me jarenlang, en ik blijf dat ook gewoon met alle plezier doen. Maar ja, als je een keer mag skippen om dit soort dingen te doen, dan ben ik heel erg blij. We hebben nu de Clarks als vervanger, de band waar Johan mee in het theater zit. Dus niks aan de hand. Eitje. Het staat helemaal te glunderen. Je hebt er zin in, hè? Hoe lang moet je nog wachten? Ik nog een uurtje, maar ik heb altijd zin om te spelen, weet je wel. Het is werk voor mij geworden, maar ja, je gaat dit als je kleine jongen bent, ga je natuurlijk niet denken dat het op een gegeven moment echt je werk is. Dus dat is heel fijn. Elke dag genieten we ervan. Met de openingstune van VI beginnen straks, hè? Ja. Niet vergis. Ja. Zou mooi wezen. Da, la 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 la. Hey, Zwolle. Nee. Ik hoop het niet. Succes. Dankjewel, Pik. Plezier, jongens. And I will sit next to your bed with a gun named at your head. Yeah, it makes me feel alive. Cause I do weird shit at night. Now I'm howling at the moon. What the voices made me. But sometimes I just sit here by myself and recall the things I've done. You're treating me so bad, you're calling me the devil's son. I call the cops and say you're stoned, that you're in the house alone with a loaded gun and a little girl. Will be headline news around the world. Maybe someday I'll find myself, I get a shrink and get some help. Blow a bullet through my brain, lay on the tracks, wait for a train. Tie a rope around my neck, maybe then the voices won't come back. Sometimes I just sit here by myself and recall the things I've done. The world has treated me so bad, they called me the devil's son. But sometimes I just sit here by myself and recall the things. They call me the devil's son.
see us. We're like two burglars in the night. We'll be the Jesus and the outlaw. I wear black and you wear white. I will always stand beside you, and I will guard you with my life. We're like those robbers from the 30s. You're the Bonnie, I'm the Clyde. And we'll be cruising in the moonlight. We'll be dancing on a wire. We'll be hanging with the famous, and they keep wondering who we are. And the rich, they won't forget us, just because we're the dancing. Without their gold and money, how pathetic they would be. I could be Batman, you'd be Robin. We'd be flying through the night, 'cause the world is full of jokers who won't give up without a fight. But our strength grows with the hour, and we're asking for the sign, 'cause we're fed up with the evilness that makes this city cry. And when we're flying with the angels, we'll be living a Baptist life. We're word of Jesus and the outlaw. I wear black. Jedi, who is Vader? Politicians with dark sides, or businessmen with red lightsabers who can burn Wall Street tonight? Or maybe an army of white bankers who can and will destroy our lives? I hope the force is with us against the men who can't decide. And when we're flying with the angels, we'll be having a Baptist life. The word of Jesus and the outlaw. I wear black and you wear white. And when we're flying with the angels, we'll be living a Baptist life. The word of Jesus and the outlaw. I wear black and you wear white. Oké, jongens, het is 5 mei en een tijdje terug schreef ik een liedje omdat ik vond dat de wereld meer liefde nodig had. Dus ik denk als we hier toch met z'n allen staan, kunnen we beter ook goed met z'n allen voor lul staan, maar dan op een positieve manier. Bij dit nummer heb ik jullie een beetje nodig. Ik wil gewoon tijdens het refrein 2 vingers in de lucht, want daarvoor zijn we vanavond hier. Ja? Het is een beetje koud, komt niet helemaal uit mijn woorden, ik zit bijna aan mijn microfoon vastgevroren. Maar fuck it, jongens. Dit nummer heet L-O-V-E. En ik wil 2 vingers in de lucht, maar ik geef jullie de teken. Ja, Danny Vera. Klonk eigenlijk best lekker. Ik had hem nog nooit zo horen spelen. Americana van Danny Vera.